Een pak van mijn hart. Nou, gaan we die poeder erop? Nee, suiker. Het is mooi, hè? Het zit alleen een beetje bij de ding. Dan zit ik alleen een beetje los, dan kan ik zo moeilijk snijden. Hè? Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. We binnen druk dwalen mij op het pad en het gaat heel goed heel hè? Juist er al heel veel succesjes, een paar ongelukjes, maar dat kan gebeuren. Maar echt heel veel succesjes, dus super goed. Mij was heel grutsk. Ik zal jullie dwalen met mijn boek. Zaken krijgt mij squaleta. Ik zal Saïl de naar huis membrengen. Die wordt het heel mooi mij zwerren. Dus die had echt wel, die kan al lekker op. Ik ga wat extra onderbroeken en kleren mij voor Ilda. Dus ja, ik geloof alleen nog dat ik aanstaan nog even met Ilda op het podium moest. Ilda hier een mooi podium maken. Dus dat Ilda aan een plasje die je had, dan gaan we even op het podium. Komt er niks uit? Aansnank in muziekje? Best. Doe de televisie wel uit, ja? En geven we dan een podium? Maar de onderbroek ik er omheen, want dit erin wat moeilijk, hè? Ja. Ik help die. Ik doe de televisie uit en dan geven we op het podium hier, hè? Best. Oké. Ik help die eerst even met de onderbroek omheen, want dit was gewoon net. Sarah is dan nu wel zo'n pingwindje. Hé, en als je dan pisje, maar zij zit je mee? Ja. Oké. Let it go. Nee. Oh. Let it go. Let it go. Get home and in mo. Let it go. Let it go. Let it go. Let it go. Can't hold it back anymore. Hier op de bank? Ja. Oké. Ja, baas. En dan? Nee, mama, mensen. Oh, dan ben ik Anna aan deze kant van de deur en du bent Elsa. Ja. Aha, en dan zit ik je. Maar dan maakt het eigenlijk even niet vrij. Zullen wij een sniep op meidje? Want dat vond ik altijd zo leuk. Ik stuur die nou al dagenlang net meer bij. Dus thuis in het kasteel. Maar ik wil heel dichtbij die. Dat vind ik heel erg leuk. Kom, zullen wij een sniep op meidje? En dan zei ze toe, go voort Anna. Ben al voort. Zag jullie toch? Ja. En dan kom ik nog een keer, dan ben ik wat grutter Anna. Zullen wij een sniep op meidje? Want dat vind ik oesa leuk. Lekker badje in het sneeuw, mij Sint-Twan en het sneeuw in het hier. Een hele mooie sniep op meidje. Kom maar mij weer mee. Yay, daar is ze. Dan gaan we op het podium. La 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 la. La, doe mijn boring. Woe, applausje voor Ilde Made. Woe, tappen. Wauw, du bent een echte Elsa. Hè? Nog een keer. Nog een keer. Ik ben Anna. Oh, dat bent toe, Anna. Ja, dan ben ik Elsa. Dan was toes, jongen, hè? Ja. Oké. Zullen wij een sneeuwpop maken? Ga je voort, Anna? En dan zei ze toe. Ben al weg. Ga je voort, Anna? Nee, mama, dat zei ze. Oh. Zeg ze maar. Ga je voort, Anna? Nee, Waar bent u nou? Bent u Anna of Elsa? Anna. Maar dan zei het Elsa toch, ga toch weg, Anna? En dan zei het Anna, ben al weg. Toch? Nee, mama, dat zei ze. Ik snap die net. En du snapt die net. Wat maar we doen? Mami. Hé, mem snapt ik niks, hè. Wat maakt ze? Wat woest u graag op mem? Ik ben al weg, zei ze. Ben al weg. Is dat goed? En dan ga ik voort. Nou, vrouw, we gaan nog in een padje en dan geven we ze aan de Beppe. Nee, ik ben op het pad. Toen was net op het pad. Bij Beppe weer op het pad? Die mooie Elsa jurk, maar net wie het wordt, toch? Nee, en een mooie schoen. Zullen we mij nemen? En met die Elsa als ik mij? Maar stil niet in de tas trouw, die tas nemen weg mij. Nee, Oh, dat ken ik wel. Dat ken ik wel. Oh, Elsa. Nou, Pat geeft mij, die gaat even een oer om me heen. Die heeft een heel handig padje. Zie, ik is dit er zo helje. Ik kan die eruit, ik is hem leegje.
En ik kan zelfs naar wc-rood jongen, hè? Heb je nou net, maar ik kan zeker naar wc-rood jongen. Dus dat is wel ideaal. Die op mij. Op naar Beppe Klaasje. En dan gaat heel de dag het lekker watchen. En dan ga ik lekker werk. De pot valt natuurlijk wel heel wel. Oh jee. Doe maar erin blijven, jongen. Zo. Hildo is bij Beppe. Hij kan er een van meer in, want schreeuwen met zo'n lietse putter bij, dat wordt voor je meter. Dus, en morgen slaagt het echt net, want morgen is Hildo hier. Je weet alweer 3 hier. Dus, ik kan ook nog een hele slag doen. Zien hoe ver ik kom. En dan van de middag op een nijmiddag met zaken voetballen. En daarna zondag kwarktaartmeidje van Hildo hier. Dus ik ga zaken beloven dat de jaren te doen. Ik ga dan een WhatsApp-listje maken, dus je nog even het laatste WhatsApp helden. Nou ja, dan hebben we dus morgen Hildo hier feestje. Ik zal eerst om het schreeuwen. Ik denk dat ik even met de waanden ben, dus wish me luck. Nou, en ik ga nu de meeste hoofdstukken schreeuwen. Ik wil je het eigenlijk zo tot het einde schreeuwen. Maar ik ga hier ook nog wat input wat ik ontvang gewoon al maken hier. Dus ik wil nog even zien dat ik nog dingetjes mist heb. Of dat ik nog dingetjes eruit halen kan of verrooien kan. En dan wil ik nog even de laatste 2 haarstukken schreeuwen. En dan zie je dat alles echt klopt. Dus dan maak ik het nog een beetje terug om te zien dat het echt wel klopt. Dat ik net foutjes maak. Want als je de dingen uithalen en weer invullen, dan wil het nog wel eens misgaan. Het is echt een hele klus. Dus ik vind het wel leuk. Maar het kost een heel soort tijd. En ik merk gewoon, mijn liedse band is het best wel lastig om tijd te vinden dat ik echt in die modus kom van schreeuwen. Het is, je moet wel echt een heel verhaal. Zo'n 8 hoofdstukken ben ik verpland op de meidje. Dus dat is echt wel andere koek. Maar het is wel heel leuk. Dus ik zal mijn best hebben wel. Nou jongens, het verhaal is of tenminste, ik ga alle haatstukken schreeuwen, denk ik. Ik ga hier en daar nog wat dingetjes uithalen, onpast, onvult. Ik zal nu nog even goed alles checken op flaters. En dan maak ik het verhaal nog even een keer naar Lida Dijkstra sturen. Dan zal die er nog even van mij doorheen sturen of ik, of hier en daar nog wat punten verhoren maat. Maar over het algemeen ben ik heel tevreden. Maar het is wel pittig om te doen. Maar ik zal nog even de flaters eruit halen en dan hel ik aan zijn Hildo bij Beppe op. Ik kan die hier even thuis koesen. En dan kan ik dan nog correct even verder pielen met de flatertjes en dat soort dingetjes. En dan stuur ik hem dus op naar Lida. Een pak van mijn hart. Nou, ik ga nog even terug. Mijn lietse mosje is weer thuis. Wie is toen west? Wie pakken hij niet? Pakken hij weer jeetje, hè? Pakken hij is jouw jeetje en waar is mooi jeetje? Ik. Hoe oud bist u dan? 3 jaar. Alle magisch. En hier krijgt ik pist op een pad? Ja. Doe wist zo flinke grote meid, man. Je is super goed. Mag sticker plakken? Wat voor sticker hier plakt? Een cupcakeje sticker, hè? Ja. Nou jongens, het gaat zo super als wat met het pisje en poepen. Dus ben eens heel grutsk op die, hè? Topper. Nou, wij eten nog even wat. Dan gaat Hildo even een koesje doen. En dan ga ik aan nog even verder met mijn boek. Later. Nou, dat gaat super jongens. Ik ben er wel heel blij mee. Juf Marijke had toch invloed gewoon. Meer dan mijn woorden. Dus ik ben er alleen maar blij om. En ik heb Hildo beloofd als toe een plasje of een poepje die je hast op een pot. Dan maak je toe Frozen onderbroeken ha. Nou, dat had ze dus nou een paar keer. Dus ik heb Frozen ondergoed besteld. Hartstikke mooi. En als het goed is, komt dat morgen binnen. Dus dat zou nog wel een leuk extra jeetje cadeautje wezen. Jongens, Hildo die leidt op bed. Ik zal echt nog even dwalen met het boek. Het is net heel volle bijzonders van je op een vlog. Het inhoud was. Dit moet ook even gebeuren. Op een nijmiddag met zaken nog even naar de trein. En daarna gaan we hier alles mooi versieren. En kwart dat meidje dus. Dan zeg ik je dan wel weer later. Zo, dicht. Nou, er zullen nog wel wat op- en opmerkingen komen. Is alleen nog maar goed. Van nou laat ik het even los. En heb ik nog wat huishoudelijke taakjes. Ik ga de wasmachine piepen. Leuk. Dus ik zal nog even een wasmandje met was pakken. Maar dit doe ik wel even onder het genot van even een serietje of een docu. Dus ik plof even op een bank bij de wask. Krijg even aan mezelf komen. En als Hildo aanwekken wordt, dan zullen we dan wel weer verder zien. Dit heb ik maar afzwemmen. Sjaakje is thuis. We zullen vast even één van de beide kwart aan maken. We zijn het is net eerlijk om beide te maken. Hildo wil ik graag helpen. Dus, Kijk,
Dit mag wel. Ja. Maar de taartvorming. Hebbes. Hebbes. En nog de garden ding van de mixer. Oh, die zit hier. Zie je? Oh ja. Ja. Dat zie je. Uno. Dos. Dos. Ja. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nou. We leren dat ik op school. Nee, het is Hij die leert ik. dat kind heet de Westra. Oh, wat zit hij dat leren? Jongen. De jongen. Westra is ook vaak niet. Ja, maar de farm maar even pakken. Maar eerst het papiertje er maar in, denk ik. Doe je mee? Hoppatee. Oh, wat weer. Oké. Met het randje wat een beetje 100 op. er is al meer dan 100 gram volgens mij al. Nee, 50 gram ongeveer er al. Nee, maar deze iemand even riool. Wat is er de brik op, hè? Nee. Zo. Er is wel meer 50 gram al. Ik denk dat het nog helemaal heel is. Hij had een beetje in een verknelling. Maar. Wat hebben we nog nog zaken? Wie nog een beetje extra, want mijn moet nog een beetje bestoyen erbij terug. Dan lekker dikke Zo'n bodem. dikke bodem, ja. Oké. Jo, geef wat brik, meneer. Boers me. Nou, niks. Oh, dat is hier een stukje met Martien. Maar is wel een steelpatje. Delete ze! Mini. Ik heb hem eindelijk broeken. Zo, dus dan komen we erbij. Oké, mag ik hem op gasvuur zetten? Ja hoor, doe hem op het linksepje. Ja, dat dacht ik lekker. Veel voordrukken, kom op. Rustig hoor. Wat direct snack man, nog een keer, kom op. Ja, wat moet gebeuren hè? Nou, dat kan ik niet. Zeg niet dat het beter. Nou, een mini pannetje. Ik had even bij stoiensplot staan hoor, dat waren we genoeg hè. Hier is krek beter dan je dit. Oeh, je moet even zien hoe snel het Hier hier is is. krek beter. Beetje hunner. Nieuwe zaken. Altijd een beetje satrook heen. Toppie, toppie. En door we jong, maar stoep het letter op Bertus Ilda, dan doen we de vlagjes en blondjes horen. Maar het is nog net zien, toch? Dat is een leuke verrassing om mannen. Toch? Nou, de bestooien zit erin. Zal ik ze vermelden? Ik hoop dat aan al die kruimelbodem en de bestooien erbij passen. Het is maar dit kwantje. Maar wat hierin? Wat heb je? Doe het passen? Oh, pak maar ook wat, zie je het ook niet. Dit is wel een heel schattig potje, hè? Je voor Beppe Klaasje kregen, hè? Boen het op Beppe haar nee van nu. Draai naar boven, daar. Ja, komt het? Dan krijg je wat jou aan de steen. Zo. Top. Dan moet je vast even de bodemmix pakken. Zo, die maakt mij weer knipt. De bodemmix. Oh. Ik zei tegen Marieke, nee, haar kon niet in jouw team-app zijn. Mijn zusje is morgen jarig. Marieke zei, oh wat leuk zeg. Leuk, hè? Ga straks zien wat zo'n trein heet. Ja. Doe ik heel goed meer op het padje. Je wordt daar heel goed. Echt? Ja, nog hier dan blokjes Ik op. kan misschien een beetje te groot doen. Nee, niks hier. Wacht je hem er gewoon zagen? Ga ik het hier gewoon tegen? Maak het voor je, denk ik, hè? Even roeren en daarna dan ik probeer je het een beetje plat te maken. Oké, zo. Mijn krauwen. Nee. Waarom niet? Eerst roeren. Als daar wat hoe is en wie gaat erin. En wat er dan toe is, dan is het krullen. Oké. Moest dus nog maar niet fliepen om die varken. Denk het echt lekker hoor. Ja. Nee, net. Oké, mem had de bestooien er terug in. En wat maken we nou dan? Nou, maar het een beetje de witte en de bruine troop wordt, toch? Oké, ja. Dus een beetje gewoon Het is net zo'n groot bakje. 6 keppen en een beetje droe in de gooien. Dus zo en dan een beetje zo in de gooien. Ja? Dat is een grote bakje, hè? Dat is wel Ja, goed. ik dit het wel even doen. Zo, is dat gewoon de bodem schrapen? Ja. Zo, mix het maar in. Nou zit de bestooien onder. Klaar. En een lepeltje, hè? Oeh. Zit wel lekker dit zaak? Ja. Tja, dat hebben we altijd zaak. Dit zie je in hoekjes trouwen. Maakt een beetje hudder, hè? Zaak hier ondertussen lekker. Super lekker. Lekker. Oeh, lekker. Nou, schön. Dan zit dit samen in de koelkast. Ik kan die vast uithudgen. Zet ze in de koelkast? Ja. Dat is wel het handig. Nou, mooi. Oké. Doe 300 milliliter water op kamertemperatuur, 10 tot 20 graden. De kwark aan
in de slagroom in een kom en meng dit met een mixer. Wetten erin, de kwark en de slagroom. Oh, kwark, dat is echt dik. Lekker hè? Hierop flat staan. Ja. Nou ja, dat gaat aan weer helemaal spettering heen. Dat gaat echt mal. Ik word echt zo'n horen mixer gaan, maar zo'n soort dekselding erop. Even investeren. Nou, shirt helpt wel even dan doe ik. Hatsé. Nou, dat was tussen ding, hè? Kostelijk, je denkt? Ik telde even mij. Kom maar met het bekje. Neem ze maar even mee. Die is clear. Die nog niet. Welke? Hier, mixen ding. Nee. Oh jongen, alles zit onder de spetters. Ah ja, ik maak daar aan het danken inmiddels. Dus ik moet net alles voor op de heen. Oké, hoe ziet dit eruit? Dit is wel lekker. Hou die poeder erop. Nee, suiker. Ik denk al, waarom wil het met roos? Hoe zit er ik met roos? Ja. Nou, maak even een jukje. Maak zijn afspelen. Dat is er al met de toon zitten. Ja, wat een jitje, hè? Oh. Een jitje. Kak, ik denk al, waarom is het net zo roze? Was het toch roze? Oh, Klaas, doe die vast om. Ik zit in de regentas. Hier. Je zit in outfit in. Zie ik al een bed met mij, jongen. Ja, jij bent roze. Ik pink al. Oepsie. Maar wordt het zaak even prem, hè? Nou, de zaak is een mooi afslikje. En kinderen het mengsel in de bodemvorm hier. Zit ik vast dat rond de meid zo maken een tweede taart maakt. Hier is het rek weer aan, jongens. Helemaal droog, gelukkig. Als pisje met steeds, hè? Helemaal droog de pamper, dus dat is super. Ik heb dan maar een pamper gewoon in op bed. Dat ik denk dat is wel goed. Hey, wie gaat hier nou smaken? Maar doe maar eens met me aan helpen. Wie moet aan nog hier, meidje? Was toen dit ook afslikje? Ja. Ja, dat dacht ik wel. Nou, kom erbij. Ja, oh, daar Ajax ziet. Zaken de kleur van. Ajax is het oogst, hè? Nou, gelukkig maar, want dat geeft even net zo best, hè? Hier, zeg ik, als hier te delen naar de keukenkap hier. Ja, dat En vind dit ik. is het aanboek aan. Dat vind ik wel leuk best, maar voor Ajax net zo leuk. Was toen dit plan van zaken met ik dat doen? Ik heb. Oh. Als je de taart is plat, dan moet ik hier bijtjes op. Die hebben we niet meer. Die ben op. Slagroom hebben we niet meer. Maar dat geeft huidkeepje, toch? Ja. Ja, en slagroom dit huidkeepje. En Kijk, dat dan is gewoon alles dik, toch? ja, Dit maar helemaal dit dikker. huid op peljen. Ja. Alles get huid op peljen. Een beetje, juist hè? Daar in het hoekje. Je Awesome, bent hoor. mooi, hè? Het zit Mooi, alleen een beetje bij de dingen. Dus ik het een beetje door, ik heb hem zo moeilijk snijden, hè? Een beetje oeral likken heen. En dit is in de koning. En dan was toen een voetbalvriend. Nou, ik met jou doen de wezen. Ja, dat is weer. Nou, Mag ik die over de tafel? nou, Jelke brengt zaken naar voetballen. Dus dat is wel mooi. Kan hier dan ik direct beginnen met de tweede taart. Wat nou? Dat is een slagjammer. Met mini-pakjes, hé? Ja. Dat is schattig. Ja. Ja. En dan geven we taartmeidje van morgen, want morgen is het feest, hè? Ja, van mij. Ja, hoe oud was je? Draaien. Hilde wordt morgen draaien hier. Dus morgen een hele mooie jidjevlog van Hilde. Wij zullen een taartmeidje. Wie zullen je morgen weer? Moet ik kerst even pakken? Als je alles laat op tafel, schat. Alles op tafel. En hier, hè? Met mijn harde kerstjes hier. Wij zullen het zeggen. Voel je nou een leuke vlog? Abonneer je. Die helemaal open staan. Zet een blauwtong omheen. En vergeet net de chill app te downloaden voor de tablet als telefoon. En tot de vlog.